Als er liefde bestaat, vrouw tot man, man tot vrouw, dan bestaat er nog hoop op een tijd zonder rouw. Als er liefde bestaat, van een mens voor elkaar, dan bestaat er nog rust, zonder dreigend gevaar. Als er liefde bestaat, een warm en teder gebaar, dan gaan vader en zoon hand in hand naast elkaar. Kinderen van meerdere of van mindere, kinderen zijn altijd zomaar kinderen. Kinderen van ouders, arm of rijk, kinderen zijn allemaal gelijk. Eender beklag en eendere zuchten, eendere kluchten en eendere laag. Ik wacht hier op Madeleine met z'n ringen in mijn hand. Die koop ik altijd voor Madeleine, ze heeft daaraan mijn hart verpand. Ik wacht hier op Madeleine, wij gaan samen met de bus eten frieten bij Eugène. En dan geeft ze mij een kus. Madeleine, mijn Bethlehem, Madeleine, mijn oceaan. Ook al zegt haar tante Sjaan, zij is veel te goed voor hem. Ik wacht hier op Madeleine, wij gaan naar de bioscoop. Daarom hels ik Madeleine, Madeleine, waar ik op hoop.